hier is men, staat ook aangeduid, 4 kilometer van de binnenstad, 31 van Antwerpen, 12 van Sint-Niklaas. Het is natuurlijk wel een goede zaak dat er hier ook een nieuw fietspad komt. Hè. Dat is wel een feit. Maar waarschijnlijk ga je terug de weg over moeten, want ik zie dus hier wel, zoals het vroeger was, had je dus hier het eindpunt van dat fietspad. Hè. Dus, Dus hier zie je duidelijk, je zit daar met het eindpunt of het beginpunt van dat fietspad op deze locatie. Dus je moet terug over de baan. Dus bij druk verkeer moet je er nog altijd over. En ten opzichte van een fietssnelweg, je zit met voorrangspunten en toch wel met mindere verkeersdrukte. Dus ik ben praktisch hier aan het eindpunt van Kapellebrug en dan komt er ook een rond punt. Vandaar die werkzaamheden. Dus fiets je verder door het bos van de F411, dan moet je niet door dat stuk hier, dan kom je daar aan de rechterkant van de Molenstraat uit en heb je direct een aansluiting. Dus ja, al dit moet je dus niet doen. Even kijken hier, dat is wel een druk punt geworden. Dus die verbindingsroute hier aan de rechterkant is dan je exit van de Molenstraat, dus van dat punt van de fietssnelweg. Je kan ook nog rechtdoor, door de oude spoorweg, maar bon, die is ook niet gunstig om te fietsen, dus dat zal wel een oplossing zijn, moest men tot hier kunnen fietsen via die Klinkse bossen daar. Hier is het bijzonder druk. Er wordt hier wel een serieus punt.